Het is alweer Santje Nierlien, de laatste Alversterrentocht op Redens. Had het er maar een beetje op liekert, zou zien 2012, wordt er van alles ondien om het evenement teruggaan te laten. Nee, dagen feien op de Luts, kan wie bewilling, net Oostwaan als ze. Beste mensen, ik heb geen goed nieuws. Het Frieske CDA, onder leiding van de nieuwe listloeker Sander de Rauwe, wil het oors. En maakt het van het Alversterdiërs nou een verkiezingspunt. Gebruik nieuwe technieken, gebruik het onderwijs, gebruik nieuwe bedrijven om juist die zwakke plekken en nog even een handje te helpen zodat hij toch door kan gaan. En zo had de Rauwe even de aandacht van de media als redder van de Alversterrentocht. Toek pensioen. Maar hebben we net al eens jeder politici je wat oerop jet? Dat is de tweede keer in een week dat ze oude punten van de PVV hadden in het CDA-programma. Dus ik ben goed bezig daar. Het CDA koppelt de Elfstedentocht aan een realistische invulling. Ik heb in het verleden ook gezien bijvoorbeeld dat er in de zomer een Elfstedentocht moest komen op kunstijs. De hele route met technische hulpmiddelen te bevriezen en dan een opening van culturele hoofdstad in 2018 van te maken. Dat vind ik nergens op slaan, dat vind ik onrealistisch. Bij het Frieske IJsboom komen alle jaren tientallen plannen binnen om de ijsgroei met technische snufjes te bevorderen. We kennen dus al keer nog de ijstransplantaties heugen. Maar even eerlijk, het is heel oktober. We hebben het oer. Alles begint toch met 2 weken strenge frost. Het gaat door een Alversterrentocht. Die is in Santje hier nog net verreden. Het enige wat een Alversterrentocht is brengen kan, is frost. Natuur en samenleving gaan hier samen. En als we met goede technieken, met nieuwe innovaties net even dat laatste stukje kunnen helpen, moeten we het gewoon niet laten liggen. We gaan gewoon nog door een Alversterrentocht. Nou, dat is eigenlijk ook echt weer. Ik neem even Snits als voorbeeld. Daar hebben we pankleer lezen die in die voorzieningen moeten komen. Nou, als we dan een lokaal nog een probleem hebben met een techniek die wij net kennen, maar misschien te proberen in werk binnen, dan ben ik de laatste die ter voorlezing gaat. Ik juich dat daar. En als de politiek dan zei, daar heb ik nog wel geld voor. Nou, bij de Friese IJsboom hebben we nog wel patiënten broeken. Dus dan ben ik helemaal blij.